Na de ruime uitzege bij ZSV treedt Venray vandaag aan tegen Gelderop. Trainer Frans Koenen kiest voor de volgende 11 namen. Frank Dekker op doel, in de achterhoede Jordi Wismans, Jesse Peters, Robert Willemsen en Roel Cornelissen. Op het middenveld Stijn Brinkman, Rick Egelmeers en Jesse Rommen. En in de voorhoede Bram Wievermans, Armen Schala en Ron Kleuskens. De bezoekers uit Gelderop treden aan met de volgende 11 namen. Op doel Len van Gestel. In de achterhoede Hugo Beets, Nico de Kort, Jannik Desriac en Tom Dekkers. Het middenveld wordt gevormd door Joep van Vroenhoven, Mark Weerts en Tim van de Akker. En de voorhoede bestaat uit Ben Bruisten, Gideon Pichel en Joep van de Velden. In het afgelopen seizoen werkte Ron Kleuskens zijn wedstrijden af in het tweede elftal. Dat jaar heeft hem goed gedaan, want vanaf de aftrap is hij dit seizoen er steeds bij. De eerste dreiging van de wedstrijd gaat van hem uit. Vervolgens is hij het die op de linkerkant opkomt, Armen Schala aanspeelt in de 16. Schala voelt een arm in zijn rug en hij gaat liggen. De arbiter wijst naar de stip. Zo krijgt Venray al na 8 minuten een strafschop. Hoewel doelman Van Gestel van Gelderop de juiste hoek kiest, is het diezelfde Schala die keurig de bal plaatst in het hoekje en Venray zo op een 1-0 voorsprong brengt. Enkele minuten later is het Gelderop dat voor gevaar kan zorgen. In voorzet, Jordi Wismans in onze eigen 16 kan de bal niet wegwerken. Gideon Pichel komt uit zijn rug en hij laat zich vallen. Arbiter Van de Ven wijst ook nu naar de stip. Bij Gelderop is de aangewezen man voor de strafschoppen aanvoerder Mark Weerts. Hij stuurt doelman Frank Dekker de verkeerde hoek in. De stand is weer gelijk, 1 tegen 1. Die luistert niet. Nico de Kort van Gelderop met een te korte terugspeelbal. Bram Wievermans heeft dit in de smiezen en hij gaat er vol voor. Doelman Van Gestel is uitgekomen en hij legt de aanvaller neer. Dit is buiten de 16, maar voor zijn actie ontvangt de doelman een gele kaart. Een vrije trap voor Venray volgt. Deze wordt genomen door aanvoerder van Venray, Robert Willemsen. Hij schiet de bal precies op het punt van het aluminium. Een gevaarlijke poging van Venray. Een scherp aangesneden hoekschop van Gelderop kan door Frank Dekker niet klemgepakt worden. De bal gaat in het netje. De arbiter heeft een overtreding geconstateerd en fluit hiervoor. Gelderop juicht omdat zij denken op voorsprong te staan. Venray neemt de vrije trap en het spel gaat met een 1-1 tussenstand gewoon verder. Venray neemt een korte hoekschop buiten beeld. Stijn Brinkman toont zijn klasse vervolgens en schiet de bal in de verre hoek raak. De stand is 2 tegen 1. We zijn bijna een uur onderweg en Venray heeft een hernieuwde voorsprong te pakken. Met een slappe bal is het lastig voetballen. Zo denkt ook verdediger Roel Cornelissen. De bal is in het spel en hij pakt hem op. Dit is een hensbal. De arbiter fluit en hij geeft een vrije trap aan Gelderop. We spelen uiteraard verder met een goede bal. De vrije trap wordt licht geraakt door Venray. Een hoekschop is het gevolg.
Via wat benen gaat deze hoekschop raak. 2-2 komt op naam van Gideon Pichel. Venray verplaatst de bal naar de andere speelhelft. Rechtsback Jordi Wismans manoeuvreert zich in de 16 vrij. Hij behoudt het overzicht en ziet Arman Chala. Deze schiet de bal echter in een vrijstaande positie over het doel en brengt zo Venray niet op een nieuwe voorsprong. Voor de thuisclub is Gideon Pichel deze avond een soort van plaaggeest. Hij is hier betrokken bij een aanval. Hij kan uiteindelijk schieten. Frank Dekker keert deze inzet nog. Maar de rebound is voor invaller Lars de Haas. De stand is 2-3. Met nog een kwartier te spelen staat Venray voor het eerst op achterstand deze avond. Jordi Wismans heeft gezien dat Bram Vievermans zich in kansrijke positie bevindt bij de tweede paal. De voorzet die volgt wordt gekopt door de jonge aanvaller, maar zelf komt hij met een harde knal in botsing met de paal. Venray probeert het nog wel. Het stuurt Robert Willemsen mee in de voorhoede als stormram. Zijn schot wordt hier gekraakt. Dan is het Chala met de dreiging en combinatie met Pelzer. Pelzer zijn schot vliegt over het doel. En dat is het laatste wapenfeit van deze wedstrijd. Venray verliest voor het eerst dit seizoen thuis. 2-3 is de eindstand. Robert, staat na de 3-2 nederlaag tegen Gelderop. Jullie wonnen 4 van de eerste 5 wedstrijden. En ik had echt het gevoel dat vanavond tegen tegenstander uit de middenmoot weer een wedstrijd in het rijtje zou worden, maar veel tegen. We kwamen eigenlijk de hele avond niet echt in ons eigen spel. En dat kwam ook door hun, want ze stonden best goed, moet ik zeggen. Ik denk ook dat zij, als je ziet wat een team er vandaag staat bij Gelderop, dat ze wel te laag staan ook. Dus nee, ik vond dat zij hebben het goed gedaan. En daardoor kwamen wij niet echt in ons spel. En op een paar kleine kansen na, ja, hebben we gewoon niet gebracht wat we kunnen brengen, denk ik, vanavond. Dus dat is wel jammer. Ja. En kun je dan concreet aangeven hoe het komt dat jullie niet in een spel komen door hoe zij spelen? Ja, ze stonden vrij gesloten en een aantal fysieke jongens ook achterin. En die haalden veel weg, moet ik zeggen. En ja, we hadden wel een aantal momenten dat we gevaarlijk werden, maar net de laatste bal die dan net niet goed was. En ja, natuurlijk ook stom hoe je de tegengoals tegenkrijgt. Met name die tweede en die derde. Ja, dat was ook via en dan vliegt hij erin. Ik denk uiteindelijk, als het een gelijkspel was geweest, hadden we beide kanten denk ik hadden niks kunnen zeggen. Dus, Wat vond jij van de wedstrijd vandaag? Ja, persoonlijk vond ik het een van onze mindere wedstrijden die we gespeeld hebben. We waren vandaag niet bemachtigd om Gelderop echt pijn te doen. Gelderop vond ik vandaag een goede ploeg hebben. We hebben goed de zaken geanalyseerd, zetten goed de boel naar achteren dicht en waren op de counter toch vrij gevaarlijk. Ja, alleen nogmaals, als wij de bal zelf hadden, ja, deden we gewoon te weinig. Jullie zijn het seizoen wel goed begonnen, als ik het zo mag zeggen. Ja, speel ik bovenin mee. Een nieuwe trainer. Kun je aangeven wat er ten opzichte van vorig seizoen veranderd is? Ja, het is allemaal wat rustiger. Rondom de groep, de begeleiding en de trainer is anders. En ik moet zeggen, gewoon het hele geheel brengt veel meer rust dan vorig jaar. Ja, je weet zelf natuurlijk wat er vorig jaar allemaal is gebeurd.
Het was eigenlijk heel onrustig vorig jaar. En dit jaar, je merkt gewoon dat het, als er rust rondom het elftal is, dan hoef je alleen maar te richten op het voetballen. En dat werpt dan ook zijn vruchten af, zeg maar. Zijn er ook in het spel dingen veranderd? Wat wil de trainer, wat voor visie heeft hij, om het zo maar te zeggen? Nou, wat hij erin wil brengen is dat we diverse systemen eigenlijk onder de knie krijgen. Dus dat wij in een gedurende wedstrijd, als het even niet loopt, dat wij van een 4-4-2 naar een 4-3-3 of naar een 4-2-3-1 kunnen schakelen. En dat je op die manier dan eigenlijk de tegenstander op verkeerde been kan zetten. Dus daar werken we nu aan en dat gaat steeds beter. Dus, ja. Kun je iets vertellen over de manier van voetbal die je eigenlijk met Venray wil spelen? Ja, we willen eigenlijk voetballen, dat sowieso. We zijn gewoon een ploeg die wil gewoon voetballen en die moet voetballen. We hebben mensen die het eigenlijk heel goed kunnen. Met name op het middenveld. Een paar goede jongens staan die goede steekballen kunnen geven. We hebben snelheid voorop. En alles bij elkaar betekent gewoon dat wij vanuit de keeper naar een achterste linie, naar een middenveld en dan naar voren proberen te spelen.